Migratie is een verhaal van rechten en plichten. Onze basis blijft een humaan, maar kordaat migratiebeleid dat duidelijke grenzen stelt. We willen de illegale migratie een halt toeroepen en sluiten de toegang tot ons asielsysteem voor wie illegaal naar ons land komt. Voor wie echt bescherming nodig heeft, wordt kwaliteitsvolle opvang in de regio de eerste keuze. Eenmaal de illegale instroom is ingedamd, organiseren we beperkte, legale vluchtelingenmigratie op ons tempo en ons initiatief, met klemtoon op vervolgde religieuze minderheden. Voor economische vluchtelingen is er geen plaats. In plaats daarvan kiezen we voor een duurzame, legale arbeids- en kennismigratie die onze economie en samenleving versterkt. Gezinshereniging moet fors dalen via een verhoogde inkomensgrens. Iedereen die in Vlaanderen komt wonen, moet onze taal leren en onze waarden erkennen. Inburgering is een noodzakelijke voorwaarde voor een permanent verblijf. Een dubbele nationaliteit past niet in dat engagement. Zo krijgen nieuwkomers alle kansen om maximaal deel te nemen aan onze samenleving en onze economie. En wordt migratie een positief verhaal.